standaardisatie van mijn medisch. Maar we moeten geloven. En ik ga heel kort introduceren, even vanuit het rapport 2030, waarin bevestigd wordt gewoon dat we heel veel digitale slagen gaan maken. En dan zeggen ondernemers wel vaak, daar houden we op, maar het is ons leven geworden. We zijn online mensen. En ik probeer dat even samenvatten in zo'n schemaatje. We hebben aan de linkerkant de consument, hè. Dat is geen ding meer, maar dat is gewoon een mens en niet alleen een consument. Die gaat steeds bewuster kopen en gebruiken, aangewakkerd en gejaagd door de digitale mogelijkheden die wij als mens hebben om te oriënteren, te kopen. In de schuldcontrast zien we ook dat wel de andere kant heel duurzaamheidsaspect naar boven komt. Daar komen we ook niet meer vanaf. We moeten die wereld gewoon koesteren. De groei kan niet meer zo, dus we moeten veel meer maatwerk leveren en groei indammen. We moeten aan de rechterkant gezien, winkels moeten echt merken worden, en zeker multibrand winkels, die hebben een hele grote uitdaging. Want in die digitale wereld val je nog minder op als je niet, zeg maar, ergens voor staat. En dat betekent dus dat je echt letterlijk betekenis moet geven aan wat je aan het doen bent. Dat kan je op heel veel manieren doen. Daar gaat het hele rapport 2030 over, dat gaan we niet over uitweiden. Maar wat wel steeds belangrijker wordt en crucialer, dat was vroeger ook zo, maar het wordt nog bepalender. Heb je toegang tot de mens? Kan je op het juiste moment contact vinden en zoeken en after sales goed inbedden? En heb je toegang tot producten? Want je kunt wel een match willen maken, maar uiteindelijk wil je geld verdienen en verkopen. Nou, dat doen we weer op veel meer plekken en op ecosystemen. Dat is dan niet alleen maar het voorrecht aan winkels. Elk product kan je verkopen met een code. Of je nou in de trein zit en een bankje, een code al zit lekker en je kunt het kopen. En je ziet dat je alleen maar kan verkopen als je betekenis geeft aan je bedrijfsvoering. Dus dat je je merk laat. En dat moet je dus doen door dingen makkelijker of leuker te maken. Dat zijn de belangrijkste. En verder kan je natuurlijk ook sociaal waarde toevoegen. En op die manier laten zien wat je letterlijk betekent. Waar je verkopen gaat van verkopen naar verbinden. En als je niet kan verbinden, niet geconnect bent, dan houdt het gewoon op. Als je verder gaat kijken,